Geen hoge brug over de Molenbeek. Initiatief voor Natuurspeeltuin Landweert. Het is vandaag 26 november. Dit is het Pelemaasjournaal. Er komt geen hoge brug op de Brugstraat in Wansum over de Grote Molenbeek. Dat heeft het projectbureau OJE Wansum na overleg met omwonenden besloten. De opzet was oorspronkelijk dat de nieuwe brug een hoogte kreeg van 2,5 meter. Hierdoor zouden buurtbewoners hun uitzicht grotendeels kwijtraken. Maar dat baarde bij veel mensen veel zorgen. Daarom heeft het projectbureau nu een andere oplossing. De Brugstraat gaat verzonken worden in de dijk. Dat betekent wel dat de nieuwe brug geen dienst kan doen als waterkering. Bewoners uit de wijk Landweert hebben een idee om het voormalig tennispark Rode op te knappen. Zij willen op het terrein een natuurspeeltuin gaan realiseren. Het terrein ligt er al 3 jaar onaangeroerd bij. Uiteindelijk worden hier woningen gebouwd, maar dat kan nog 5 tot 10 jaar of misschien wel langer duren. Reden voor de gemeente om de buurtbewoners te vragen wat ze in die tussentijd met het terrein zouden willen. Nou, daar hebben we een buurtbijeenkomst gehouden en uiteindelijk zijn er wat ideeën gekomen. En het leukste idee, dat was het maken van een natuurspeeltuin voor de kinderen. En hoe moet zo'n natuurspeeltuin eruit gaan zien dan? Ja, het moet wel heel veel natuurlijke elementen houden. Maar denk aan een klimboom, een balanceerboomstam, wat stronken waar de kinderen op kunnen spelen. Maar de bedoeling is dat de kinderen hun eigen fantasie gaan ontplooien. Dat ze hun eigen mogelijkheden gaan ontwikkelen. En dat in de natuurlijke omgeving. Dat is eigenlijk het belangrijkste. Ja. De buurtbewoners willen dit project niet alleen doen. En vooral ook de wensen van kinderen meenemen. Daarom heeft de werkgroep basisschool de Kruutwis benaderd om mee te denken over het idee. Ze hebben de kinderen gevraagd aan de hand van het maken van maquettes. Dat hebben ze tijdens de les techniek hebben ze dat gedaan. Hebben ze gevraagd, wat denken jullie ervan? Hoe zou dat eruit moeten gaan zien? En er zijn hele mooie maquettes geworden. En we hebben dat vorige week, donderdag, hebben wij dat mogen bekijken. Nou, er zaten zoveel leuke ideeën bij en zo mooi uitgewerkt. Dat we daar eigenlijk nog zo enthousiast van werden. Dat we zeiden van nou, dat moet er gewoon komen. Want zo'n mooi project. Leerlingen van de groepen 5 tot en met 8 hebben in groepjes van 4 aan zo'n maquette gewerkt. Met materiaal meegebracht van thuis hebben zij een ontwerp gemaakt voor een natuurspeeltuin. Een dergelijke speeltuin lijkt de kinderen dan ook een goed idee. Ik vind het wel leuk, want dat is toch iets anders dan die gewone speeltuinen. Want waar ga je nu spelen? Vooral hier in de buurt, gewoon bij speeltuinen op de Kadebol en bij het fietspad. En wat zou er dan anders zijn aan een natuurspeeltuin? Nou ja, je kan bijvoorbeeld hier water gebruiken en dat is meestal niet in een speeltuin. Speel jij ook wel eens in een bos? Nee, eigenlijk niet. En wat lijkt je nou zo leuk aan zo'n natuurspeeltuin? Nou, het is milieuvriendelijk en er zijn er niet zoveel. En nu hebben jullie ook allemaal gewerkt aan een maquette, dus jullie mochten zelf ideeën doen. En wat zat er bij jou in de maquette allemaal? Een glijbaan, een boomhutten, doolhof en een watervlakte waar je met een vlotje overheen kon. En nog zandbakken en bankjes. We zitten hier naast jouw maquette. Wat zien we hier allemaal? Nou ja, hier zie je een kleine zandbak en gewoon een chillplek hier. En eigenlijk een grot. En hier is een boomstam waar je over het water kan en daar ook. Hier is een bankje voor de ouders. En hier is een glijbaan waar je hierop kan klimmen met allemaal hangbrug. En hier een boomhut. En allemaal water hier, waar je dan gewoon ook mee kan spelen. En nog een doolhof van planten. En stel nou dat hij er dadelijk komt. Ga je er dan naartoe, denk je? Ja, heel veel, denk ik. Ik denk het wel. Ja, ik weet niet, want volgend jaar moet je ook meer naar school doen. Moet je ook huiswerk maken. De werkgroep hoopt aan het eind van dit schooljaar al een paar elementen op het terrein te hebben staan. Zodat de natuurspeeltuin dan in gebruik kan worden genomen. De jeugdwerker van Synthese stimuleert de werkgroep die op dit moment bezig is met verdere realisatie. Er zijn al bedrijven die toezegging hebben gegeven om materiaal aan te leveren. De buurtbewoners werken er nu aan om het project ook financieel rond te krijgen.
Tijdens het openingstoernooi van de NDO in Berchem deed danseres Kimberly Xoffleer uit IJsselstein meteen van zich spreken. Na een geweldig seizoen met als hoogtepunt de Europese titel, heeft Kimberly voor dit nieuwe seizoen een nog moeilijkere dans ingestudeerd. Als eerste danseres legde zij meteen de lat heel hoog voor de andere deelnemers. Te hoog zo zou blijken, want met 288 punten pakte zij tijdens het eerste toernooi meteen de eerste plaats. Opnieuw weer spannend of ze ook dit seizoen weer zo goed kan presteren. Op vrijdag 29 november geeft DV Dancing Kids een presentatie in de Pas in Hees. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met woensdag 12 uur 's middags. Donderdagavond is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking. Tijdens opklaringen kan het licht vriezen. Morgen overdag is het meestal half tot zwaar bewolkt. Er zijn enkele zonnige perioden. Het blijft overwegend droog met een temperatuur van maximaal 6 graden. Bedankt voor het kijken, ik wens u nog een fijne avond en graag tot ziens.